Een lege stoel dus op het plak van de vertochte, die de directeur is van stichting Svatoslav. Zij zette haar infaconcerne band in onder andere Rusland en Tajikistan. Zwaar-handicapte band wordt bijgelijks naar Nederland helpen voor een operatie. De inwender van Skeerne-Gautum wordt vertocht van grooming. Hij zoekt contactlijn hebben met een famke van Tretjenier, dat er via de stichting moerte, met als doel seks te hebben. Hij en het bestuur van de stichting houdt het zijn dat de onklacht net wier is. Er ligt een hoop belastend materiaal tegen hem. Er is een dagvaarding die er niet om ligt. Meneer heeft een bepaalde maatschappelijke positie. Loop ik een beetje vooruit op een requisitor. Die hij aan de ene kant gebruikt heeft om te komen waar hij nu is in deze strafzaak. Maar die ook maakt dat als dingen fout gaan, dat je dan ook echt de verantwoording op je schouders moet nemen en moet komen uitleggen hoe dingen zijn gelopen. Vertochten haar het recht om wij te blijven bij haar een strafzaak. De man uit Skeerne-Gautum liet hem op de zitting dan ook verzint wurgen door zijn advocaat. Omdat hij vindt dat hij bij de politie uitvoerig verklaard heeft. Hij heeft bovendien aangegeven bij de politie dat hij het toen eigenlijk al aangegeven dat hij het niet eens was met de wijze waarop hij benaderd, waarop hij verhoord werd. En hij heeft nu aangegeven van ja, hoe het gegaan is met het afwijzen van zijn verzoek voor het horen van getuigen. Daar kon hij zich ook niet in vinden. En hij zei van als ik dat allemaal bij elkaar optel, ben ik van mening dat het proces niet op een eerlijke wijze verloopt. Dus ik ga niet naar die rechtbank toe. Het is net duidelijk wanneer de directeur van de stichting Svatoslav weer voorkomen mag. De zaak is door de rechtbank aanhouden en wordt letter in onwijzigers van de Skeerne-Gautumer inhoudelijk behandelen. Hij zegt van mij valt niks te verwijten en als de rechtbank dan per se wil dat hij er is, nou, dan zal hij er de volgende keer moeten zijn.